Zo. Odi van Matjes. Foute Foutang. Ik zou groeten vanuit Sweetie. Kom maar wijnen. Je hebt natuurlijk Odi vanuit Suriname. Odi vanuit Mariënburg. Zo, guys. Ik hoop dat alles oké met jullie gaat. Met mij gaat het super. Het gaat gewoon super met mij. Ja? Vandaag wil ik gewoon tot jullie praten. Ik wil jullie gewoon. Ja. Antwoorden geven. Ik wil jullie eigenlijk gewoon vertellen over my life, what had happened. En ja. Eigenlijk vandaag ga ik gewoon praten over Jeremiah. Jeremiah wordt binnenkort 8 jaar. 14 oktober wordt hij 8 jaar. But I'm gonna tell you guys the struggle that I had with him. He was on the edge of dying. Huh? He was on the edge of not being here today. Bedoeld? So, today I want to talk about what had happened a few years ago. Jeremiah was just 2 years old. Yes. En plotseling werd hij gewoon ziek. Ziek, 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 ziek. Ik dacht van, hé, Saipsa, wat gebeurt er? Weet je, mijn jongen, hij hield vroeger heel veel van pap. Dus hij moest elke dag pap drinken. Al had hij rijst gegeten 1 keer per dag. Maar zijn pap was gewoon de hele dag door. Zodra hij honger kreeg, hij dronk hij dus dat pap. Ik denk misschien 4, 5 flessen zo, pap. Of 4, 5 flessen, ja. En dan in de middaguren rijst. Een half. Een sneetje brood. Of soms als ik gewoon die verandes broden kocht. Die langwerpige broden. Dan was het de halve. Oké. Okay. Jeremiah. Gewoon plotseling. Had hij niet meer. Hij had per dag. Laat me zeggen 4 tot 5 flessen pap. Toen hij 2 jaar oud was. Want je moet even nagaan. Denk even rustig na. Je gaat niet alleen pap meer eten. Dus hij had ook andere dingen, fruit en zo. Maar Jeremiah had gewoon niets meer. Per dag had hij niet eens 1 fles pap. Per dag, hè, guys. Per dag. Zo. So, ja, fast forward. Ik moet echt zelf vertellen, want die video te lang duren. En papi en ik moesten dus dan ziekenhuis in, ziekenhuis uitgaan met Jeremiah. We hebben Jeremiah gebracht, of een aantal keren gebracht, hier naar spoedeisende hulp te komen wenen. Hier bij die rotonde te Meerschorre. We hebben hem een aantal keren gebracht. Dat was gewoon eigenlijk gewoon middagpolie of ietsje avondpolie, dat middagpolie. Ja. Toch? En natuurlijk vinden ze het niet zo prettig als je in de middaguren naar een andere arts gaat. En ik hoorde nog hoe die ene arts... Ik ken de naam ook toevallig niet meer. Ik weet precies hoe ze eruit ziet. Maar ja, die beschrijving zal ik niet geven. Maar ze zei me nog van, als het ware, wat doe ik hier? Ik heb toch mijn eigen huisarts en dit en dat. Maar stel ik ben in, er is in de ochtenduren niets met Jeremiah gebeurd. En hij was misschien nog niet oké, maar... En plotseling werd hij zieker in de middaguren. Dan ga ik toch naar een poli moeten gaan. Of naar een RGD. Of naar een spoedeisende hulp moeten gaan. Dus ik dacht van oké. Dan ga ik maar hier. Hoef ik niet helemaal naar de stad te gaan. Want de stad is ver. Dus moet ik komen wenen. Want naar Jametang. Dus ik ga gewoon naar komen wenen. Wat is gebeurd? Die vrouw. Die dokter. Die arts dus. Ik... had het door dat ze het niet leuk vond, want ik heb er volgens mij 3 keer gezien bij de spoedeisende hulp. Met alle 3 lezen samen go, heb ik die vrouw gezien.
En ze wist precies van, die garo, dezezelfde vrouw ook alweer. Jeremiah heeft zoveel testen moeten doen. Want hij at niet en hij kon echt bijna niets innemen. Hij dronk alleen maar, echt letterlijk alleen maar water. Water, water. Niet eens appel of fruit, nog niets. En hij werd magerder en magerder en magerder en magerder en magerder en magerder. But, ik ben een heel stukje vergeten, dus ik moet eigenlijk helemaal naar het begin gaan. Toen ik precies 9, nou ja, het was 9 maanden, nou, nou. Jeremiah is niet precies 9 maanden geboren, hij was nog geen 40 weken. Jeremiah is geboren, ik denk 37 weken. Ja, maar 37 weken is al goed. 37 weken. Precies, ja. Precies op die dag, toen hij 37 weken oud was, moest ik dus dan bevallen. But guys, what happened is that I was really sick. The last week of my pregnancy, I was really sick. What had happened? You know the chikungunya? I had chikungunya. And they said, when you're pregnant with chikungunya, your kids, this and that and so and blah, blah, blah. Okay. But I prayed and I said, God, my child will be healthy. He will be okay. And he says, flink zijn best doen. Ik heb gelijk zegen uitgesproken over mijn jongen. Gelijk. En ik heb het ook gezegd. Niets gaat met te gebeuren. Ik ben niet bang. Want mijn man en ik hadden chikungunya. En dat heeft gemaakt dat ik dus eerder ben bevallen. Dan is Cleo naar me toe gekomen. Dan lette zij op mijn man en ik. Zij kookte voor ons soep en alles soort dingen. Cleo is altijd zo'n kleus patuti. En ja, what happened? Ik moest dus dan eerder bevallen. Het is niet slecht. En ik zal niet vertellen over de bevalling. Het is een heel lang verhaal. Het is een andere video misschien. But, yeah. Ik moest dus dan bevallen. Gelukkig Cleo was hier. Ik stond op. Oké, ik ben naar de... Jeremiah is geboren, Slaans? Ja. Yeah. Slaans Hospitaal ben ik geweest. Majesty is van een ander. Ik denk, hoe heet dat weer? RKZ. Daar is Majesty geboren. Jeremiah was van Slaans. Hij is daar geboren. Oké, ik ben daar gegaan. Ze hebben me geholpen. Pas de volgende dag hoor. Weet je, je hebt geen verstand. Maar de volgende dag pas heb ik Jeremiah gekregen. Dat is pas tegen 9 uur. 9:15. Zo in de avond. Oké. Na een maand. Jeremiah was volgens mij de eerste baby met chikungunya, of de jongste baby, want toen was dat er nog niet. Geen enkel baby had het nog gekregen. Toch? Maar mijn jongen was 1 maand oud en hij had chikungunya. Ik wist niet wat er gaande was met die jongen, want hij kreeg die vlekken op zijn lichaam, die spotjes en zo. Maar ze bleven niet lang. Is het plotseling weer weggegaan? Het was misschien een dag gebleven of zo. En ja, mijn jongen werd ziek en ziek. Oké, wat heb ik gedaan? We zijn gelijk naar de kinderarts gegaan. Daar te AZ. En ik, of mijn man, mag niet uit. 1 persoon mocht dus dan met hem daar slapen in die kamer. En het was zo. Het was wel leuk hoor. Maar ik moest zorgen voor mijn eigen eten. En ik was toen nog student. Alhoewel ik, ja. Ik was al getrouwd. Maar ja. Het was heel erg zwaar. Geld had ik niet. Want we hebben een aantal dingen moesten. We moesten voor een aantal dingen betalen. En ik moest dus dan elke dag reizen. Ik moest de bus pakken van AZ naar CPI. Want ik zat toen op het CPI. En dan moest ik naar CPI en dan weer naar AZ. CPI AZ was elke dag een week lang. En ik had op de deur geen geld meer, want ik moest dan ook eten kopen, want daar kon ik niet koken. Toch? Je moest dus eten kopen. En ik had dan geen geld meer. Maar, weet je, God zorgt voor je. En ik ben iemand, ik ga niet stelen. Als ik iets niet heb, moet actie. Nee heb je, maar ja, kan je nog krijgen. Dus,
Ik heb gevraagd, ik dacht, hey boy, guys, mijn zoontje ligt in het ziekenhuis, jongen. Zo mooi je me. Weet je, ik ben naar flexie met die, toch? En op schooltijd, weet je, was ik echt nog helemaal flexie. Nu demp ik het een beetje. Dus, een dame heeft eten van me gekocht op school. Dan bij soft game of sap, no? Nee, ik hoor niet van soft, dus aan de kant is soft. Sap of water. I love water, dus ik denk dat het water is. Maar ik denk eerder een sap. Nee, ze had werkelijk een sap voor me gekocht, ja. Die sap in die flessen van de school. Oké, daar heeft ze voor me gekocht. En dan had ik nog busgeld gekregen om naar AZ te gaan. Toch? Want ik had geen geld. En mijn man zou laat komen die dag. En weet je, en ik kon niet zo lang op hem wachten. Op eten en op geld. Nee, ik moet ook eten, ja? Eén persoon lag alleen in het ziekenhuis. Ik hoef ook niet daar te gaan liggen, want ik ben ondervoed op Minonjang. Dus nu ben ik moest voenjang. Oké, en ik ben die studenten dankbaar. Nu zijn ze collega's geworden, hè? Nu zijn ze collega's geworden. En ik ben ze dankbaar, ik vergeet het niet. En Jeremiah lag een week daar in het ziekenhuis. Dus hij had chikungunya. Ja? Maar hij is... God is gado. Elke dag moet ik hem danken. Dank je, Jezus. Ik heb gebeden van mijn jongen, want het ging niet goed met hem. But gado yip me boy. En hij heeft het overleefd. Nu, we gaan terug naar toen hij 2 jaar oud was. Hij werd dus ziek. Hij had niet, ik had jullie al gezegd. Er zoveel challenges die op Jeremiah's pad stonden. Toch, weet je, de vijand wil niet dat. Ik zag steeds van ieder vijand, wat uit, mijn boy jongen. En de vijand is van mij, de Satan. Ik dacht, boy, man, is no one that a boy for me must live. En steeds gebeurde er weer wat met die jongen. Ik zei nee. Het gaat niet werken. Mijn jongen werd ziek. Uiteindelijk was het dan december. En december hebben we dus dan besloten. Om, als je eerlijk gezegd, als je Jeremiah zag, toch? Bonjo, als een ribbe, je kon ze tellen, je zag ze. Zo mager was ik geworden, ondervoet. Je van trangen wie die begon? Heb je vlieg weer. Maar, weet je wat dat ding is in feite? Ga eerlijk zijn. Soms wanneer je iets moet doen, toch? Wanneer de garo tegen je hoeft doen, san, moet je het doen. Het moment ik dat heb gedaan wat ik moest doen, geloof me, diezelfde dag heeft Jeremiah gelijk gegeten. Hij heeft op hetzelfde moment gelijk, ik wil weer bel me jongen, ga opnemen. Zoveel matjes, ik ben terug hoor, ik heb me zo lang opgehouden. En ja... Oké. Ja, kom terug, man. Jullie komen terug op aarde. Oké. Ja. Ik heb mijn broertje zat. Aha. Waar was ik gestopt? Bij Jeremiah. En kijk hier, ik zet nu schoon zwarte nagellak erop. Hè. Aha. Ik was gestopt bij Jeremiah. En ja, die jongen had niet, zei ik al. We zijn... ziekenhuis in en ziekenhuis uit gegaan. Die arts van hier heeft geklaagd. Oké, maar ja, laat dat. Is niet zo erg. Het is goed afgelopen met mijn jongen. En Gado Nobo, God zou het niet toelaten dat Aboy me deed. Zo'n sterk geloof heb ik wel, hè. Ik weet niet waarin je gelooft. Maar, ik ga eerlijk zijn, Sang Jezus Dugimi, ja, is onbeschrijfelijk. Mijn jongen leeft nog steeds. Hij leeft, ik heb avonden moeten huilen om deze jongen. Ik heb God moeten bidden en smeken. Ik zag gewoon hoe mijn jongen wegging, hoe hij achteruit ging, hoe het niet goed ging met die jongen. En 31 december, dan kreeg je, het was eigenlijk geen 31 meer. Het was al nieuwjaar, want het was
10 over 12 in de ochtend, dat was al 1 januari. Belde mijn moeder me. Mijn moeder begon te huilen. En ik hoorde die andere bidden zo op de achtergrond. Begon mijn moeder te praten van, ze hebben een kist gezien. Ze hebben mijn jongen in een kist gezien. En ze hebben gezegd, hetgeen God me heeft gezegd dat ik moet doen, dat moet ik doen. Weet je, vaak genoeg toch? Ik ga eerlijk zijn, willen we naar mensen luisteren? Willen we, stel, bijvoorbeeld, je hebt dan een pastor of een apostel of een, maakt niet uit wie in je buurt is. Toch? Maar we willen naar ze luisteren. Maar terwijl, if garam attack naar een pastor of zo, of met een diak, maakt niet uit. Kan God ook tot mij praten. En if garam tegen me, wat jij me zegt, ga ik het niet doen. Ja? En ik, mijn man en ik moesten dus luisteren naar God. Ik wou het wel doen, maar mijn man was nog een beetje stribbelig. Maar toen hij zag dat we geen uitweg meer hadden. Dat was precies die 1 januari. Mijn moeder belde ons en zei van, ja, meneer Jeremiah, ik wil kiezen aan de gobunanga aboy. Ik zag een broer op contact, unu ede. Gaat op mijn man's hoofd komen, mijn bereik van Lukuan Sanja. Ik heb gelijk naar mijn man gekeken, ik heb hem gelijk gezegd van, papi, luister nou. Luister nou, papi. If you not doing, and my boy did it, heb je een groot probleem. Gelijk diezelfde dag, hè. Mijn man gezegd, oké, is goed, we gaan doen wat we moeten doen, we gaan dat doen. We hebben ergens, we zijn gegaan ergens zondag, en we hebben gezegd van, hey, zo breed, zo smal, is goed, hoor. We gaan weg, doei. Wel, vanaf die dag begon mijn jongen weer te eten. Normaal te eten. Iets dat niet normaal was voor hem. Want hij at niet, hij dronk. Ja, hij dronk wel veel. Maar hij at alleen niet. Hey, ik zet gewoon nagellak hier. Hè. Ik weet niet of het mooi is, maar... Maar af hem. En... It did something to me. It did something to me. Kijk, misschien gaan andere mensen misschien een beetje boos worden. Maar het is niet iets om boos van te worden. Take God tegen you and Sunny. Moet je het doen. Je moet gehoorzaam zijn. Want soms zien we mensen als God. En mensen zijn geen God. Libis maar aan op God. Zet nooit een mens op de plaats voor God. Van je. Hi, buurvrouw. Mm-hmm. Dat moet je nooit doen. Dus we hebben gedaan wat we moesten doen. En vanaf die dag begon Jeremiah weer te eten. Vanaf die dag, als je hem 10 januari zou zien, even serieus. Die jongen was bijgekomen. Binnen no time, maart, was die jongen weer bolly. Want Jeremiah was echt een bolle baby. Oké, maar later was hij dan, groeide hij in de lengte. Dus dan is hij gewoon normaal. Weet je? Dus niet mager meer, maar gewoon een beetje... Niet, ook niet meer zo mollig. Nee, maar ja. En Jeremiah leeft tot de dag van vandaag. Ik heb Jeremiah gebracht naar een zwemplaats. Hij was toen, het was na januari. Hij was nog steeds 2. Hij zou 3 worden in oktober. Dus hij was nog steeds 2. Laat me zeggen 2,5. Hij was 2,5. Dan zijn we met de familie ergens gegaan om te gaan zwemmen. Wat heb ik daar gezien? Ik plotseling, want het was volgens mij 5:30, zo 5:45 in de ochtend. En ik lag daar en ik zag plotseling mijn jongen in het water. En maar het was al helder, maar het leek zo tegen 6:30 in de ochtend te zijn. In, het is geen droom, want ik was net op. In een soort visioen. En... Ik heb mijn jongen gezet in zijn, hoe heet het, zijn giraf. I mean, hij zat erin en hij zwom met dat ding. Zijn zwemband. Ik heb even dit gedaan. Ik lag in die hangmat en ik keek naar mijn jongen. Ik zag hem nog daar. Heb ik plotseling me omgedraaid, naar achteren gekeken. En toen ik terugkeek naar het water, was alleen zijn band in het water aan het drijven. En Jeremiah was niet in dat zwembad. Dat heb ik gezien. Ik heb het gezien. En ik ben geschrokken. En ik stond op. Maar ik was al wakker. Maar plotseling me tap me eye. En heb ik dat gezien. Binnen 1 minuut heb ik dat gezien. Binnen 1 minuut. Ik
gelijk ben ik opgestaan. Ik ben niet meer gaan slapen die dag. Ik ben gelijk gaan bidden. Ik ben gelijk gaan bidden. Echt gelijk. Migo begi begi misuku garofesi. Ik ben gaan bidden voor het water. Ik heb mijn handen in het water gezet. Begon ik te bidden. Ik heb het bloed van Jezus aangeroepen over de plaats. Want die dag ervoor, toen we daar zijn aangekomen, wou Jeremiah niet eens in het water. Hij huilde, hij huilde, hij huilde, hij huilde, hij huilde. Hij huilde. Ik dacht, wat is er? Je houdt toch van water? Ga zwemmen. Maar die jongen wou niet in het water. Wel, ik ben naar het water gegaan. Die bigi taki, met dat gado, met srenige heer watra. Met zuivere, want ik weet niet wat in dit water is. Dat tegen, of dat tegen mijn jongen werkt. Maar elke macht, en persoonlijk gedaan. Elke macht in de naam van Jezus zal moeten wijken op dit moment. Je gelooft me niet. Volgens mij 8 uur rende mijn jongen alleen in het water. Was mijn zus ook daar. Mijn zus was ook daar. En mijn jongen rende in het water. Ja. Hij rende in het water, speelde en hij wou niet eens eruit. En toen ik eruit wou, zei ik mijn zus van Manuska, blijf even met mijn jongen in het water. Ben ik eruit gegaan, dan zat ik gewoon aan de andere kant. Mijn jongen wou niet eens uit het water. Abi watanomo in het water. Je zou niet denken dat het diezelfde jongen was van gisteren. Daarom vaak genoeg, eerlijk, even serieus, ouders. Jullie moeten bidden voor je kinderen. Maakt niet uit hoe stout je kind is, bid voor je kind. Bid voor je kind en dat doe ik ook. En gado, ik kibrimipching. God beschermt ze. Ik ben dankbaar. Jeremiah wordt 14 oktober 8 jaar. Ik kan niet meer huilen. Ik heb al zoveel gehuild om dit ding. Ik ben gewoon zo dankbaar wat Jezus voor mij heeft gedaan. Jeremiah leeft en het is slechts genade. En hij gaat door blijven leven. Till ik het heb 100 jaar in de opbering. 100 jaar. Ja, dat ben ik. Dat ben ik 132 of zo. Zo, 132, nee. Dat ben ik 140. Dat ben ik 140. Misschien leef ik nog, hopelijk. Ja? So guys, dat was het, het verhaal over Jeremiah. He almost died. Ziekenhuis in, ziekenhuis uit. EHBO in, EHBO uit. EHBO, je zit daar zo te asset. Je zit uren te wachten met een kind van 2 jaar. Een kind van 2 jaar zit je 4 uurtjes te wachten. Even serieus. Het is niet te doen. Ik bedoel van, is een kind, kunnen jullie me helpen? Kunnen jullie me alsjeblieft, oejip me ba, oejip me. Ik zit daar radeloos met mijn kind. Maar van mij, biggie, laat God me helpen. Dat is niet de eerste keer toen hij ook 1 maand oud was, moest ik ook zo lang wachten. Maar daar was ik in de middaguren geweest. In de middaguren hebben ze me volgens mij pas 7 uur, denk ik, naar binnen laten gaan. Ja, in die kamer, want er was geen plek. Dan moest ik lang buiten blijven met mijn jongen en al. Ja, dus ja, het is gewoon genade dat hij leeft en ik ben dankbaar. Zo van deze kant uit wil ik dit met jullie delen. Bid altijd voor je kind, ongeacht hoe je kind is. Draag je kind op aan de Heer. En gadosa kibri yupching. Ik weet dat vele kinderen de laatste tijd gewoon komen te sterven. Ze komen gewoon te overlijden, sorry. Vele kinderen sterven deze dagen. Zijn dingen die ik had dit nooit. Laat maar zeggen, ik had het nooit in mind dat kinderen ooit zouden, op zo'n manier zouden sterven. Als kind, tenminste als kind, heb ik altijd iets van, wanneer je oud wordt, ga je dood. En precies zoals mijn jongen ook. Ja, maar ze is toch klein, hoe is ze dood te gaan? Hoe is ze dood te gaan? Omdat ik ziek. Plotseling heeft een baby of een meisje van 4 jaar griep gekregen en weg was ze. Weg was hij. Plotseling, gewoon plotseling. Ik weet niet wat er gebeurt in deze dagen, maar de wereld wordt gewoon vreemder. En eerlijk gezegd, ik begrijp het niet. Alles is zo vreemd voor mij. Maar wat we moeten doen is bidden. En geloven dat Gado, Sakibiribibching, dat God onszelf zal beschermen. En ik bid ook voor mijn kinderen en mijn klas dat God ze ook zal beschermen. En ik bid voor alle kinderen in Suriname, over de wereld natuurlijk. Ja? Ik hoop voor het beste. En ik hoop ook dat jullie iets eruit hebben geleerd. Geef niet op. Luister tegen
gado etak nanga yu, no teranga yu yesi. Luister naar God. Luister naar hem, want hij is het antwoord. Yes, that was it guys. Jeremiah leeft en ik ben dankbaar. So, thank you God. Thank you Jesus. I love you. Thank you. So far, matches, that was it. Just like, comment, and subscribe. Zet je mening in de comments. Ik weet niet. Ben je ooit zo door... Ja, heb je ooit zoiets meegemaakt? Ik weet niet. Ik wil niet vaak over dit soort dingetjes praten. Maar ik moet het doen. Ik moet het doen. Ik wil het vertellen aan jullie. Ik wil jullie vertellen wat ik heb meegemaakt. Als jullie vragen hebben, just put it in a comment. Dan horen jullie verder. Yes? Bye. Like, comment en subscribe. Don't forget. Please hit on the notification bell. So that you weet wanneer Maatjes leven on is. Bye bye. Swa swa. Tot de volgende.